Oké, jongens, wellicht dat je het al eerder voorbij hebt zien komen, maar de laatste tijd zie ik heel vaak een reactie voorbij komen van een Flixzone. Dat is een scam. Ik leg je precies uit hoe dat zit. Yo, what's up? Dit is Mark van TechTime en leuk dat je kijkt in deze video. Ja, deze reactie heb je vast wel meerdere keren voorbij hebben zien komen. Ik ga even duiken naar wat er precies aan de hand is met Flixzone. En als je daar benieuwd naar bent, duimpje omhoog, wordt gewaardeerd. En smash ook zeker even op die abonneerknop. En deel deze video ook vooral even met anderen die niet weten wat dit precies is. En laat mij ook even weten of jij ook deze reactie voorbij hebt zien komen. Oké, ik gooi even een paar voorbeelden momenteel even hier in beeld. Maar de laatste tijd krijg ik heel vaak deze reacties ook al onder mijn video's. En ik zie het ook heel vaak ook bij andere YouTubers dat ze deze reacties binnenkrijgen. Ja, Flixzone beweert als het ware dat er veel goedkopere manier is om bijvoorbeeld video's te gaan streamen. Waaronder bijvoorbeeld films, series, animaties, weet ik veel allemaal wat. En dus ik van, ik heb er nog nooit van gehoord. En het kan maar één ding betekenen. Dit is te goed om waar te zijn. Ik switch even naar mijn desktop. En ja, dit is inderdaad geen Windows. Dit hier is Ubuntu. Een van mijn favoriete distro's voor Linux. We hebben dus de reacties al voorbij zien komen. En als ik dus even naar Google ga. Ja, de zoekbalk stond er al op. Maar dat heet dus Flixzone. Ja, Flixzone.net. Wat is dit precies voor een site? Nou, zoals je al hier gelijk al kan zien. Het lijkt heel erg alsof dit een site is waarmee je gewoon hele toffe series mee kan checken. Je kan drama kijken, comedy, action, horror, animatie. En je ziet ook heel veel andere toffe dingen. Wonder Woman 1984, Outside the Wire, The Little Things. Het zijn best wel titels. Oké, hoe kunnen ze nu al de nieuwe Black Widow eigenlijk als het ware al hebben? Dat lijkt me iets wat vrijwel onmogelijk is. Net zoals Venom. Of ben je zegt, Let There Be Carnage, die is nog lang niet uit. En ook de nieuwe Spider-Man 3, die is ook nog lang niet uit. Dit is niet real. Dit is scam. Black Widow is nou weer een film die door Marvel wordt uitgegeven onder het labeltje van Disney. Dus die zal hoogstwaarschijnlijk gelijk op Disney Plus gaan komen. Idem dito ook voor Venom en Spider-Man 3. Die ga je echt niet vinden op een ander streamingplatform. Maar als je verder gaat kijken hier. WandaVision. Joh, dat is alleen op Disney Plus. Riverdale is volgens mij alleen op Netflix. Net zoals Legacies of zo. Onmogelijk dat je dit zelf al kan streamen. Lucifer, dat is juist eentje die je alleen kan kijken op Netflix. Dat is momenteel een Netflix exclusive. Net zoals Fate, maar Lupin, idem dito. Jongens, dit is niet real. Maar ik ga toch even doen alsof ik een of andere internetgebruiker ben die totaal niet weet wat hij aan het doen is. Dus ik scroll even naar boven en ik zit van, wow. Ik heb wel zin in The Little Things. Ik klik op play now. Wat gaan we nu doen? We krijgen hier gelijk al een dingetje te zien. Lachen. Let's go. Play. En we moeten gaan inloggen voordat we gaan starten. Oké. Jongens. Vul hier niet een echt account in. Vul hier eigenlijk überhaupt al niks in. Het is gewoon puur ter demonstratie wat het hier precies is. Dus ik klik hier even op sign up. En zie je hier al gelijk al een afbeelding op de achtergrond die je eigenlijk niet zo heel legit uitziet. Dus ik doe maar even. Nee, dat klopt niet. En dan doe ik even @gmail.com. En een wachtwoord. Nou, dankjewel Firefox. Wat ontzettend leuk. I accept. En ik klik op. Oh, dan ben ik wel echt heel benieuwd naar die terms. Je laat je al niet zien überhaupt. Er zijn geen terms. Oké. Interesting. Ik klik op sign up. En dan krijgen we gelijk al hier een berichtje te zien met, hey, je moet wel voor betalen. Basic is $5 per maand. Standard is $8. Family is een tientje. En Enterprise is 40. En je betaalt $1 voor 1 maand trial. Nou, dat is toch een mooie deal, of niet? Daar ging ik ook. Ik klik dus even hier op select $1 trial. En ik krijg gelijk alle paar dingen hier zien. Confirm order. Plan basic trial price this month. Oftewel, voor 1 maand is $1. En daarna is het $5. Rebuild automatically. Nou, dat wil ik niet. Oh. Oké, dan ga ik dus even naar Pay with PayPal. Ik heb geen creditcard, dus ik ga maar even kijken bij PayPal hoe het hier precies zit. PayPal zit er gelijk van, oké, luister, er moeten wel een paar dingen even ingevuld worden. Maar dat is puur even voor creditcard. Heel goed dat PayPal dit doet. Als je hier gelijk op boven kijkt, dan zie je hier al iets heel anders staan. Bole, geen idee wat dat is. Laat ik eens even googlen wat het is. Staat totaal niks bij, dus ik ga dit cancelen. Maar als je ook even hier altijd klikt voor het abonnement. $1 voor 3 dagen. $15 voor 11 dagen. En daarna $163
per maand. Hier, ik zit onderin, zie ik het gelijk al. Order confirmed. En dan een tokennummertje erbij. En dan geeft hij al eigenlijk al aan van... Hey, het is een succes geweest. Luister, op het moment dat je met PayPal pas echt de bevestiging geeft dat je betaald hebt... Dan gaat ook de betaling in. Maar doe dat dus hier niet. Sluit dit af, sluit dit af, sluit dit af. En blijf weg van deze website. Dat is wat ik je wil meegeven. Zie deze reacties voorbij komen onder je eigen video's. Delete ze dan. Rapporteer ze als spam. En als je iemand ziet die totaal niet weet wat dit betekent. Deel deze video dan vooral mee. Blijf van deze site af. Ga dan gewoon lekker naar Netflix of Disney Plus of Videoland of weet ik veel wat andere streamingdiensten we hebben. Amazon Prime bijvoorbeeld. Joh, wat hebben we nog meer? I don't know. Maar ga daar gewoon lekker heen. Blijf weg van Flixzone. Een gewaarschuwd mens, telt voor twee. Geef deze video even een duimpje omhoog. Zorg ervoor dat je geabonneerd bent. Zet dat belletje aan en blijf weg van deze website. Ik wil je bedanken voor het kijken naar deze video. Stay safe en zoals altijd zeg ik weer, tot ziens.